een auto heeft vier wielen. Eien, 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 jij mag eerder rijden. Boele, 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 voel je je oké? Zit je vast, geef maar gas, Rinus die rijdt mee. Hey, is het jou bekend dat als je 16 bent, jij aan mag gaan lessen voor een rijbewijs? Ben je 17 en kun je prima zien? Ben je klaar, starten, maar dan kunnen we op reis. Kielen, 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 een auto heeft vier wielen. Eien, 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 jij mag eerder rijden. Boele, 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 voel je je oké? Zit je vast, geef maar gas, Rinus die rijdt mee. Hey! Rinus! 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 Een fan! Oh. Wie belt dan nou weer? Ik weet het niet precies. Ja, ik ook niet. Hallo met Rinus. Oh. Ja, nou ik heb vandaag clipopname. Dat toeter, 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 toeter. Met Romana op de scooter. Eien, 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 eien. Weer een stukje met haar. Nou, doei, doei. Hey! Ben jij een beetje fit voor je eerste rit? En heb je iemand die wel met je mee wil gaan? Rij je, voel je vrij, want het mij erbij. Ben je klaar, start hem maar, toet ik kom eraan. Kielen, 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 een auto heeft vier wielen. Eien, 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 jij mag eerder rijden. Boele, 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 voel je je oké? Zit je vast, geef maar gas, Rinus die rijdt mee. Hey! Kielen, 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 een auto heeft vier wielen. Eien, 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 jij mag eerder rijden. Boele, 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 voel je je oké? Zit je vast, geef maar gas, Rinus die rijdt mee. Hey, zit je vast, geef maar gas, Rinus die rijdt mee. Hey!